Een hele goede morgen. Ik zit hier in de auto met Nes. Waarom is het donker, man? Ja, de zon en ik ben heel licht. En mijn zusje is ook mee. Ik stop even met vloggen, want de belichting was echt niet te doen. Wij gaan vandaag naar een heel spannende afspraak. Want wij gaan naar een 3D, 4D echo. En dat gaan we in Amsterdam doen bij Baby Klims. Want zij maken echt heel mooie echo's. En ja, ik heb er echt heel veel zin in. Ik kijk er echt heel lang naar uit, want deze afspraak staat echt best wel lang vast. En het mag eindelijk, want ik ben momenteel 26 weken. Dus het is de perfecte timing om zo'n echo te laten doen. Dus ja. En weet je wat grappig is? Ik kreeg dus een mailtje. Ik had dus daarvoor een mailtje gekregen met... Ik kan niet zeg maar eerst flippen, dat is heel normaal weer als een psychopaat doorpraat. Voor het geval je niet weet wat er aan de hand is. Ik ben zo hormonaal, dus ik heb hier tussendoor ben ik al 3 keer geflippen omdat mijn camera gewoon niet wil luisteren. Maar ik had een mail gekregen. Een rare persoon. Ik had dus van tevoren een mailtje gekregen. En hadden ze dus een tip gegeven van, om van tevoren koude chocolademelk te drinken. En als je dat niet wil, mocht je ook gewoon koffie drinken. Maar koude chocolademelk drinken, zodat je baby wakker wordt voor de echo. Dus dat ga ik nu precies halen. En dus ik ga lekker Starbucks halen. Voor haar met mijn zusje. Oh, is deze wel open? Oh. Die tank ziet er dicht uit, man. I know. Oh, yeah. Oh. Mijn auto kan niet op. Mijn chocomel zit in mijn trui. Oh. Oh, guys. Ik heb lekker mijn chocomel. Die moet je altijd even heel goed schudden voordat je het gaat drinken. Spannend. En heb jij gehad een koffietje voor jezelf? Ja, een water. En een water. Toen maar, heb ik cappuccino of koffie? Cappuccino. Lekker. Oh, het ruikt hier helemaal naar koffie door jullie. Heerlijk. 26 weken. Mooi hoor. Ja. Maar ik moet zeggen, je hebt echt een mooie bescheiden buik. Ja? Ja. Zij zei ook tegen mij. Hij zegt, nee, het is echt heel dik. Nee, nee hoor, ik heb het vaker gezien. Maar Nee, het is echt bescheiden. Oh. Ja. Op een gegeven moment krijg ik een buik, een soort van zo'n kop koffie op kan zetten. Okay. Dus dat kan bij jou echt absoluut niet. Nee, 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 dat kan bij niet. Ik ga dit even op je broek heen doen. Ja, hoor. Ja. Vindt het oké okay als ik u ook op beeld ja, zet? Zeker, ja, okay. Geen probleem. Oh shit! Nee, je moet het daar van niet zien, het wilde. Ja, oké, kijk. Oh my god. Oh, wat een mooie lipjes, hè? Zie je dat? Ja. Mijn neus open had het groter op de echo. Ja. Ik vind het echt mooi. Ja? Oh mijn god. Als ik een blik op jou neem. Hij heeft echt een mooie neus. Kijk die lippen. Ja, mooie lippen. Ja. Wauw. Ach, hè, baby. Zo apart dat dit zo kan zien. Kijk, hè, dat dit gewoon in je buik gestopt zit, hè. Nee, het kan er wel uit. Oh, dit is fijn. Ja. Kijk, ze wat gaat. Alright, guys. We zijn net terug van de echo. We hebben onze foto's meegekregen. En meer zegt dat hij op mij lijkt. Ja, dat vind ik echt. Een leuk neusje en een leuk mondje. En, ik ben echt super blij. Maar we gaan over 2-3 weekjes. Gaan we nog een keer en dan zien we nog duidelijker het beeld. Dus, hij heeft zelfs Nessie's stenen. De big feet. Zeg maar zijn, hoe zeg je dat? Zijn tweede tenen is groter dan de eerste tenen. Dan de grote tenen. Dat heeft Nessie ook. En de voet is al 5 centimeter. Dat is ook best wel groot. Big Love feet. It. Wij hebben lekker spicy gyoza's besteld. Hey guys, oh mijn god, het is echt zo'n tijdje geleden dat ik echt tegen de camera heb gepraat voor een vlog. Maar guys, ik zit alweer in mijn derde trimester. Echt niet normaal. De tijd vliegt opeens voorbij. In het begin had ik echt zo van, het gaat echt best wel langzaam, bla bla bla. En nu ben ik alweer over de 30 weken heen. Dat is gewoon echt bizar. Ik zit nou ook in de babykamer. De babykamer wordt compleet geleverd over 2 weken. Ik heb daar een beetje stress over, want ik vind eigenlijk dat ik een beetje laat ben begonnen. Maar
Over 2 weken is alles binnen. Wat jullie hier zien is de co-sleeper. Die komt in onze slaapkamer. Dus dat hoort nog niet echt bij de babykamer. Maar voor de rest heb ik hier allemaal dozen en alles uitgepakt. Mijn kinderwagen is hier. Ik heb alles allemaal. Dat ga ik allemaal met jullie nog unboxen in een andere video. Maar ik dacht, laat ik even een update geven van mijn buik. Dat is misschien wel leuk. Kijk. Dit is mijn buik. Nu. Ja, zo zie je het altijd een beetje beter, hè. Zo. Dit is mijn buik nu. Best wel een body. Ik vind mijn buik dus echt best wel dik. Maar ik hoor dus constant van vrouwen om mij heen dat mijn buik aan de kleine kant is voor hoe ver ik ben. En ja, ik had laatst ook aan de verloskundige gevraagd, hoe zit dat nou en zo. Maar het is gewoon bij elke vrouw verschillend. En ze zeggen dat mijn buik meer naar binnen groeit dan naar buiten of zo. Maar in ieder geval mijn baby is gezond, dat vind ik het belangrijkste. Maar voor ik ga verder praten over mijn zwangerschap, mijn baby shower, alles wat er in de tussentijd is gebeurd, mijn baby moon, wil ik heel graag een pakketje unboxen met jullie van Burga. Het is een nieuw merk die ik heb ontdekt, die eigenlijk super leuke hoesjes verkopen. Bijvoorbeeld je telefoon, voor je MacBook, voor je AirPods. En niet alleen voor iPhone, maar ook bijvoorbeeld voor Samsung, voor meerdere merken. Wat ik heel fijn vind is dat hoesjes niet alleen maar mooi uitzien, maar ook echt beschermend werken. Want guys, ik heb wel eens hoesjes gehad waar mijn mobiel dus mee was gevallen. En mijn mobiel gewoon alsnog kapot was, het hele scherm. Dus dat vind ik niet zo fijn. Ik vind het wel echt belangrijk dat het ook echt beschermend werkt. En ik ben echt zo'n chaotisch persoon. Ik laat mijn mobiel echt gewoon 4 keer op een dag vallen. Geen grap. En nou kijk, zo ziet bijvoorbeeld mijn laptop eruit, mijn MacBook. Ook de deuk, kras, alles erop eraan. Zo zien dus mijn spullen eruit zonder hoesjes. Dus ik heb het echt, echt nodig. Dus ik ga even alle spullen met jullie unboxen. Je krijgt het dus in zo'n verpakking. En hier zit mijn eerste hoesje in. Ik ben laatst echt verslagen aan roze hoesjes. Ik vind het echt zo leuk. Er is ook zwerden van binnen. I love it. Het ziet er echt heel chic uit. Ja, ze zien er echt heel en voelen ook heel stevig aan. Ik heb echt nog wel zulke stevige hoesje gehad op mijn toe. Echt heel chill. Maar hij ziet er zo uit. Zo cute. En daarbij heb ik dus ook een bijpassende hoes voor mijn MacBook. En zoals jullie zagen heb ik die zwaar nodig. Volgens mij kan je hem echt zo makkelijker opklikken. Nou, dat ging echt super easy. Dit is de hoes voor je MacBook. En dit is de hoes voor je telefoon. Super cute. Dan heb ik nog een hoesje uitgekozen. Ik vond deze ook echt heel erg cute. Ik ben de laatste tijd echt gewoon verslaafd aan dierlijke printjes. Tijgerprint, alles noem maar op. En ik vond deze dus ook echt zo cute. En natuurlijk ook een bijpassende hoes voor mijn MacBook. En zo ziet het andere hoesje eruit op mijn telefoon. I love it. Ik denk dat dit eigenlijk mijn favoriet is. Het matcht ook echt heel mooi in mijn outfit. I love it. Ik deel dit natuurlijk niet zomaar, want ze hebben nu echt super leuke acties lopen. Namelijk 25% korting op alles. En bij mijn kortingscode MiriamX5 krijg je nog eens 5% extra korting op alles. Dus, en je hebt echt zoveel keuze. Wat ik wou zeggen, ik zei dat de telefoonhoesjes heel erg stevig aanvoelden. En ik heb gelijk, want kijk, het hoesje dat ik heb gekozen absorbeert de impact van een val volledig en beschermt je toestel dus maximaal. Kijk, voor de mensen die mij niet op Instagram volgen, kan ik heel graag even praten over mijn baby shower. Ik denk dat de meesten al voorbij hebben zien komen op Instagram. En anders ga ik nu even het filmpje voor jullie plaatsen, zodat jullie een beetje een idee hebben hoe het eruit zag. Ik ben dus verrast door mijn besties. Echt heel erg lief. Ik had echt totaal niet zien aankomen.
En ik ga je zeggen waarom. Ik heb altijd geroepen van ik wil echt geen baby show. Voor mij is het allemaal heel overdreven. Het hoeft van mij zeg maar niet. En ja, bij ons in de cultuur komt het eigenlijk ook niet echt voor dat we een baby show vieren. En ja, de meeste in de familie vinden het ook een beetje raar om zeg maar voordat een kind geboren is om al een baby show te geven. Het is ook echt iets Amerikaans natuurlijk. Maar ik vind het eigenlijk wel altijd heel erg leuk om bij anderen te zien. Maar voor mezelf dacht ik ja, het, voor mij hoeft het niet. Dus ja, mijn vrienden zijn natuurlijk daarvan op de hoogte dat het voor mij niet hoeft. Dus ik had het ook niet meer verwacht. Want ik dacht van ja, ik heb al gezegd dat ik het niet wil, toch? Maar ik ben alsnog dus verrast door Emine en Esmee en mijn zusje. En we hebben het eigenlijk met z'n vieren heel leuk gevierd. Ze hadden echt hun best gedaan. Maar ze hebben me echt, echt verrast, guys. Ik heb het ze zo moeilijk gemaakt. Want mijn zusje sliep dus bij mij en ze hadden het dus met hun geregeld en zo. En zij wou die avond de Harbor Club. En ik dacht bij mezelf, ja, even serieus. In deze periode van mijn zwangerschap, het enige wat ik wil doen is gewoon lekker in mijn pyjama zitten. En gewoon een filmpje kijken, gewoon chillen thuis. Het was koud buiten, ik had helemaal geen zin in Harbor Club. En daarnaast, eerlijk is eerlijk, je kan als zwangere vrouw bijna niks eten bij Harbor Club. Het is allemaal sushi, steak tartare, gewoon rauwe vis en ja, alcohol misschien. Ik kon het allemaal niet drinken, dus ik dacht van ja, het is zo nutteloos om erheen te gaan. Dus ik zei van nee, ik heb eigenlijk geen zin. En zij zei van ja, maar ik heb al gereserveerd. Maar ik dacht van ja, zeg het maar af, lekker boeien. Het is maar een Harbor Club. En toen kwam Nessie thuis, toen zei hij tegen mij van ja, ze heeft het toch geregeld en zo voor je. Want mijn zusje zei dat het nog voor mijn verjaardag was. Kan je toch niet zomaar afzeggen, bla bla bla. Ga gewoon lekker heen. Doe een leuk jurkje aan en ga erheen. En ik dacht bij mezelf van, ik heb helemaal geen zin om een jurk aan te doen. Ik had op dat moment gewoon zo'n lekkere joggingbroek aan en een trui. En ik zei tegen hem van, mag het niet gewoon zo gaan? En toen zei Nessie van, doe nou eens gewoon gezellig mee. Doe gewoon even een lekkere jurkje aan. En ondertussen was mijn zusje heel aan het effen met Esmee. En meneer van, ja, ze wil echt niet meer komen. In het begin van de dag natuurlijk. En daarna van, ja, ze wil geen jurk aan. Ik heb het ze echt heel erg moeilijk gemaakt. Ik denk dat ik de ja, gedurende de dag echt 3 keer wou afzeggen. En ze hadden echt wel een beetje stress, zeg maar, onderling. Maar het is er toch gelukt om mij daarheen te krijgen. En achteraf ben ik er echt heel erg blij mee. Voel ik me natuurlijk ook hartstikke schuldig dat ik het ze zo moeilijk heb gemaakt. Nou, ik kwam binnen en ik was echt totaal verrast. Het was echt een heel intieme babyshow. Eigenlijk precies wat ik, zeg maar, zou willen. Aangezien ik het juist helemaal niet zo groot wou. Gewoon even onderling gevierd met z'n viertjes. Het was echt heel gezellig. En ze hadden echt, echt hun best gedaan. Dus ja, ik ben dankbaar voor mijn vriendinnetjes, mijn zusje. En ik heb het echt naar mijn zin gehad. Ik heb het niet gevolgd, want ik wist natuurlijk niet dat het mijn baby shower was. Maar ik heb wel gewoon heel mooie beelden. Heel mooie foto's gemaakt. Ook heel mooie video's die ik nog allemaal lekker terug kan kijken. Dus ja. Voor de rest hebben jullie volgens mij ook nog gezien dat wij een 3D-echo of 4D-echo hebben gehad. We zijn inmiddels voor de 2e keer teruggegaan om eigenlijk een betere echo te maken. Maar dat is eigenlijk helemaal niet gelukt. Hij zat echt met zijn handjes zo voor zijn gezicht. Navelstreng helemaal voor zijn gezicht. Ik kon echt amper wat zien. Dus dat is niet gelukt. En nu is de bedoeling dat we zeg maar voor de 3e keer teruggaan. Maar ik ben eerlijk gezegd wel echt aan het twijfelen of ik nogmaals daarvoor terug gaan. Want ja, ik denk over een paar weekjes is hij er al. En dan zie ik het al, toch? Dan zie ik hem al. Maar ik wil eigenlijk teruggaan gewoon om een mooie foto te hebben voor zijn babyalbum, zeg maar. Want ik ben met zo'n boekje bezig. En ik dacht, dat is wel mooi als je gewoon één heel mooie hebt. Maar in principe de eerste keer waren ze eigenlijk best wel duidelijk. Dus eigenlijk hoeft het niet. Maar alleen zeiden ze dus daar bij de echo dat hij dan na een paar weekjes wat meer vetjes en zo krijgt. En dat je eigenlijk alles veel duidelijker ziet. Maar ja, hij ligt altijd echt zo raar. Hij is echt mega druk. Hij weegt constant. Mijn buik gaat echt alle kanten op. En ik merk al dat ik hier een soort van bult heb. En ja, ik kon op de echo dus wel zien waarom. Want hij zit gewoon echt letterlijk zo helemaal in elkaar aan één kant. Dus ik weet niet of ik nog een keer voor de 3e keer terug ga. En anders doe ik het echt gewoon letterlijk alleen maar voor zijn album. Weet je wat misschien ook leuk is om met jullie te unpacken? Mijn nieuwe luiertas die ik met mijn babyshower heb gekregen. Ik heb voor mijn babyshower van Nessie, die is even langsgekomen om mij een cadeau te geven. Een luiertas van Gucci gekregen. En ik wist eigenlijk al wat erin zat toen ik cadeau zag. Want we hebben het natuurlijk al eerder over gehad wat voor luiertas we zouden willen. En we houden eigenlijk allebei deze. Dus het is een cadeau voor ons allebei. Ik vind
vind trouwens de doos van Gucci echt heel mooi. Die groene doos, I love it. Kijk guys, dit is hem. Ik ben er echt zo happy mee. En als jullie me al lang volgen, weten jullie gewoon dat dit gewoon echt mijn kleuren zijn. Het past gewoon bij alles wat ik draag. En ja, I love it. Je had ook nog deze in het zwart, maar wat ik niet zo heel mooi vond, is dat dit dan rood was of rode details heeft. Dat vind ik niet zo heel erg mooi. Dus ik ben hier zo blij mee. Maar na dit heb ik gewoon letterlijk alles al. Ik heb alles al. Oké, nee, ik heb één ding nog niet. En dat is een box. Dat is een box voor beneden. Voor de rest hebben we echt letterlijk alles al. Wat ook leuk is, we hebben dus goud gekocht in Dubai. En met onze baby moon. En voor de kleine. We hebben echt zo'n mooie armbandje met zijn naam erop en alles gekocht. Gewoon voor zijn eerste goud. Dat was wel echt heel speciaal. We hebben er ook echt gewoon een paar dagen over gedaan om gewoon precies te zoeken wat wij wouden daar. En je hebt daar zoveel keuze, dus het is helemaal gelukt. Ik ben er heel happy mee. Yo guys, het is al best wel aan de late kant en we hadden echt trek gekregen. Dus we hebben even bij Flink gewoon even snel een pizzaatje besteld. En die zit nu in de oven. Dus die gaan we zo lekker eten. En ik zit echt even na te denken om gewoon nog zo laat gewoon heerlijk een massage te boeken. Een zwangerschapsmassage. Ik heb er echt zin in. Ik ga even kijken of ik het ga redden. Ga jij zo nog naar de sauna, Nes? Ja. Dus ik moet even nog een samenwerking afronden. Samen met Nessim. En daarna zijn we eigenlijk vrij voor de dag. Ik had vandaag best wel een druk dagje. Wat betreft samenwerking, content maken. Maar ik ben bijna klaar. Morgen weer een druk dagje. Voor de mensen die het willen weten. Mijn trui komt van de Zara echt zo fijn. Want er zit echt dus heel veel rek in. Dit is een emmetje. Dus het valt echt heel ruim. Echt heerlijk. We hebben de cheese onion pizza. Die is zo lekker. Maar is echt lekker, hè? Niet normaal. Ik ben benieuwd. Een hele goede morgen, guys. Is het in de auto? Ik heb zo lang niet gevlogd. En is nu ook niet. Oh man, is dit ook alweer? Wij zijn dus onderweg nu. We zijn er al, hè? Oh, echt waar? Daar links. Oh shit, naar de Volkswagen dealer. Want we gaan de zoveelste proefrit doen. We hebben denk ik elke auto geproefd in Nederland. Geproefd? Elke auto geproefd van Nederland. We hebben zoveel proefritjes gehad. Ja. Ik denk dat we in elke SUV hebben gereden. Ja. En vandaag gaan we naar de Volkswagen dealer. Dus dan nemen we jullie mee. Oké, guys, hier gaan we zo een testritje in doen. En ook in deze. En dit is de Tiguan. Die is groter. Oké, guys. De T-Roc. En ik ga trouwens in al die auto's rijden. Oh ja, nou, ik zal jullie uitleggen waarom ik erin rijd. Want bijvoorbeeld, we hebben bijvoorbeeld een proefrit gehad in een Mercedes. En die dashboard was zo hoog dat ik echt geen overzicht had, zeg maar, over de weg. Mensen, je hebt wel een overzicht, maar echt zoveel minder dan bij andere auto's. Dat ik nu echt moet testen of ik er wel echt heel goed in kan rijden. Want anders ga ik er echt niet met een babytje in rijden, hoor. Ik heb natuurlijk voor een automaat gekozen. Want dan ben ik nu gewoon gewend. En ik vind ook als je een SUV koopt, dan vind ik dat je eigenlijk wel een automaat moet kiezen, toch? Ja. Net in die let meer op het dashboard en zo. Ik heb daar echt geen verstand van. Ik let echt op niks. Behalve dat een auto gewoon lekker rijdt. Een automaat. Wat heb ik nog meer nodig? Een achterrij. Koffiehouder. Bekerhouder. Achterrijcamera. Dat vind ik ook heel belangrijk. Oh ja, wat ik ook wel eens vergeet te zeggen wat ik wel belangrijk vind, is een panoramadak in de auto. En deze heeft dat niet. Het is gelijk donkerder, hè? Ja, ja. Heb je het trouwens al verteld, Nes? Ja. Dat jij een dikke hersenschudding hebt. Op mijn baby shower. Ik heb afgelopen weekend baby shower gehad. Ik heb niet gevlogd, guys, want het was een surprise. En ik had echt geen flauw idee. Maar ik zal hier wel beelden tussen editen. Heeft Nessie gewoon. Had Nessie gewoon op dezelfde dag een lichte hersenschudding. En ik wist daar helemaal niks van af. En hij is nog op mijn baby shower langsgekomen. En alles met een lichte hersenschudding. En hij moet nu eigenlijk gewoon heel veel rusten. Dus zijn tweede of derde dag rust. Hij heeft nog echt bonkende koppijn. Heel veel geslapen. Maar, en hij heeft ook nog een gekneusde pols. En als jullie denken van hoe komt hij daaraan? Door basketbal. Allemaal op mijn baby shower. Zoveel gebeurt op de dag van mijn baby shower. Dit is de ultieme test voor Nessie.
koffie halen. Ja, heel makkelijk. Ik heb ook niet echt het gevoel dat ik een heel grote auto rijd nu. Ga je eten? Wat deze man heeft genomen bij de McDonald's. Wat heb je genomen? Appelpaai. Is lekker. Hij is wel warm hoor. Zo, hij ruikt ook echt sterk. Oh, dat is snel. Dankjewel. Ah ja, yeah, looking great. Oh ja. Hè? Pas ik hierin? Ja, je past er wel in, ja. Ik heb een heel klein uit van buiten. Dat valt wel mee. Het is gewoon een goede grootte. Ja joh. Oké, guys. De Tiguan. Dat is wel een heel andere uitstraling, hè? Oh, wacht even, volgens mij wilt u nog even wat. Oh, oh, mijn telefoon. Oh, ik vind deze wel heel chic vergeleken met de vorige. En de stuur is ook zwaarder. Veel meer lichtje hebt omdat je die panoramadak ja, erin hebt staan. Ja, dat is echt een verschil. Het was heel donker. Oh ja. Ja, dit is wel echt een must, hè, guys. Wel. Ja. Het rijdt wel heel anders hoor, Nes. Als in? Wat zwaarder of zo. Ja, maar dat is normaal. Maar hoe is jouw overzicht? Ja, gewoon hetzelfde als de vorige. Ja? Maar alles is zeg maar anders. Het is wel echt strakker. Mm. Mooi hoor. Veel ruimte. Kijk achterin dan de ruimte. Oh, dit is een stuk groter dan net. Ik heb het gekeken, dat was iets krapper hoor. Mm. Want jouw stoel was echt gewoon bijna tegen die benen. Dat is wel een stuk groter. Maar dit is niet de airline, hè? Nee. Want wat is het verschil met de airline dan? Ja, bij buitenkant is het veel dikker met airline. Oh, echt? Mm-hmm. Maar daar hoef je nog niet zo druk om te maken. Je moet gewoon even kijken hoe die rijdt, want ze rijden allemaal hetzelfde. Ja? Deze man. Wat zei je nou net, mensen? Wat zei je op Crocs? Zag ik wel een auto kopen in Crocs. Ja, dat voel ik me nog af, wat ik wilde vragen.